Ja, vanuit deze bomvolle sporthal in Oostbeek heet ik u allemaal van harte welkom op deze hele bijzondere avond. Want vanavond gaat hier nu natuurlijk de grande finale van het TVK 2015 plaatsvinden. En ik kan u nu al met zekerheid zeggen dat het een super chique, gezellige, maar vooral ook een spannende avond gaat worden. Want alle 16 finalisten hebben maar één ding voor ogen. En dat is de felbegeerde titel van winnaar TVK 2015. En natuurlijk de prachtige wisselbeker in de wacht te slijpen. Maar ik denk dat ze er stiekem alle 16 van hebben gedroomd. Ze hebben zich een prachtig plaatsje uitgezocht in hun gedachten waar ze de chique beker gaan neerzetten. Maar voor welke finalist het druim vanavond gaat uitkomen, ja, die taak ligt in de hand van de juryleden. En die ga ik even aan u voorstellen. 7 mannelijke juryleden zijn dat vanavond. Als ik het over u heb, mannen, ga dan even rechts staan. Dan zijn we allemaal overbij getupt. En je begint met de voorzitter van vanavond, Jo Deuzings, componist, tekstschrijver en scout van vele zangtalenten. En dan heb ik het natuurlijk over de altijd sympathieke Jo Deuzings. Fijn dat je er weer zit. Kom van naar de volgende man. De artiest uit Geleen. Ja, zanger bij het trio 046. En met zijn tienerdochter weet hier precies wat er leeft onder de tieners. Dus perfecte jurylid van het TVK. Harold Gibbels, welkom. Dan gaan we naar de journalist en liedjeschrijver. Onder andere de grote man achter de carnavalsklassieker. En de eerste winnaar van het LVK. Van IJsden tot de mokerij. Goed maar stoon, Bert Zalde. Welkom. De man van de arrangementen en muziekopname van Milestone. Robert Loze. Fijn dat je er zit. Dan gaan we naar de volgende. Muzikant, componist, reporter, fervent carnavalsvierder. Dan heb ik het over Paul de Bonen. Welkom. Dan gaan we naar de freelancer, tv-editor, camera-operator, reporter en DJ Ton van Horen. En dan de laatste, maar niet de minste. Ik ben eigenlijk wel heel erg jaloers op de man, want hij heeft met, bijna volgens mij, met elke Nederlandse artiest op de bühne gestangen. Professionele en gepassioneerde drummer en percussionist. Dan heb ik het over Bas Lindeloof. Ja, juryleden, heel veel succes vandaag, ook voor u. Want ja, hier gaat uiteindelijk bepalen wie vanavond hier gaat winnen. Een zwart taak, maar absoluut zeer zeker aan u besteed. Heel veel succes. Ja, want als ze het TVK wint, dat is echt wel een ganse belevenis. En wij dat vorig jaar het mogen beleven, nou dat hebben ze optimaal benut. Want ze hebben bijna op elk podium gestangen in Limburg. Kunt je zich nog herinneren? Ze zijn een stukje groter geworden, heb ik juist gezien. Zo we ze maar erbij holen. De grote winnaars van het TVK 2014. En we moeten ze er ook bij holen, want ze moeten natuurlijk de wisselbeker inleveren bij mij. Laten we ze er maar bij holen. Een groot applaus. Teun en Giovanni Oetvelde. Ja, hier wordt de grote winnaars. En ik zeg juist al, het is een echte belevenis als ze dat wint. Hè? Wie heeft zich het afgelopen jaar ervaren? Nou, ik vond het een geweldig jaar en ik vond het echt een tof feest. Had je gedacht dat je zoveel optredens zou mogen doen? Want je hupper hebt gehad hè, het afgelopen jaar. Ja, we hadden niet gedacht dat we zoveel kregen, maar er waren echt veel optredens waar we moesten. Maar het was wel leuk om voor iedereen te zingen. Nou, ik heb op heel veel podia zien staan, maar vol energie. Je bruiste gewoon helemaal. Het hield niet op, hè? Nee, we zitten vol energie en zo ga je dat liedje straks over. Remy Demi. Remy Demi, dat gewoon wel strak werken. Maar jongens, ja, het moment is door. Je hebt hem allebei zo heel mooi vast. Maar ja, we zitten inmiddels in 2015. Dus het moment is door dat je hem toch moet afgeven. Kent je het aan? Ja, denk het wel. Ja? Denk het wel. Goed. Zullen we maar aftellen? 3, 2, 1. Ja, gaan we zo dat even samen doen? 3, 2, 1. Tadaa! En een gebeurt er van mij. Maar ik ga hem even hier goed neerzetten. Dit is natuurlijk wat het allemaal om gaat. Maar we willen nog één keer het winnende liedje van 2014 hebben. Of niet soms? Weet je nog wie het ging? Zal voor ons eindelijk
kijken maar dus alle alaaf roepen. 1, 2, 3. Wauw, ze kennen het nog. Teun en Giovanni met het winnende liedje van 2014. Alaaf. Hebben we er allemaal een beetje zin in? Goed mij, dat kan harder. Hebben we er allemaal zin in? We zeggen, loop begon! Hey! Als die twee jongen en volwassen hebben geen testen vol met geld. Twee kinderen, iedereen verrassen. Dan was dat geen nog best versteld. De gekke mond, ik zit ons in de bloed. Die was nou waar en nog altijd goed. Als de dag weer langzaam lingert, het zomer later dus er is. Nu ze weer vast de lobbe liedjes zingen. Van Annabelle Vieze weer als groensteek is. Dit hier is voor ons geen gaaf. Oh, stop, wat is dan het Allah. Wij kijken nu van nog ons elders. Die gaan ons voor met deze 3 dagen. Met drank, we doen wie het van minder. Oh, de vrouwen dan nog geen geklaagd. Maar aan de kier dan komt ons een diep. En de dier in een weg niet wie. Als de dag weer langzaam lingert, het zomer laat dan dus er is. Nu ze weer vast de lobbe liedjes zingen. Van Annabelle Vieze weer als groensteek is. Dit hier is voor ons geen gaaf. Oh, stop, wat is dan het Allah. Als de dag weer langzaam lingert, het zomer laat dan dus er is. Weer ze weer vast de lobbe liedjes zingen. Van Annabelle Vieze weer als groensteek is. Dit hier is voor ons geen gaaf. Oh, stop, wat is dan het Allah. Dit hier is voor ons geen gaaf. Oh, stop, wat is dan het Allah. Allah, Allah. Hey! Ja, ik moet zeggen, je ziet nu al een fantastisch publiek. Want de sfeer zit er wel heel erg goed in, buurtje. Heb je er zin in? Zullen we starten met de finale? Oh, kom op zeg. Heb je er zin in? Zullen we starten? Dat klinkt al een stukje beter. Goed zo. Ja, we beginnen namelijk met een heel bijzonder duo. En één dame kennen we allemaal, Femke Valdera. Maar ze zingt vandaag, Femke Valdera komt uit Simpelveld. Ze zingt vandaag met een jong uit Gulpen. En ze vertegenwoordigen de Schwal het Sofanium College uit Gulpen. Ja, dat staat hier al, hè. Dweenhober kent geen misschien niet, of misschien wel, want het wordt het kindsterretje in Duitsland in 2009. Hij heeft onder andere gezongen met Danny Christian, wordt veel te zien op de Duitse tv. En er tummert nu ontzettend aan de weg als zanger en presentator in onze eigen provincie. Ze komen zometeen vanuit de Green Room van achter. Zo van ze maar de bier open. Ze zingen onder de titel Springlevend. En ze brengen ons een liedje Hey Vastelovend. Ja, ik stond hier bij 2 mensen die het Sofianum College vandaag vertegenwoordigen. Onder een hele speciale naam. Springlevend. Ja, want wie springlevend ziet je? Heel erg. Ja, dat is echt springlevend best. Ja. Dat weten we van de afgelopen jaren, Femke, want toen stond ze zelf al dukker op het podium. Ja. Straks komen we die gewoon nog even apart zien. Ja, ik sta vanaf het 2 keer in. Zij is 2 keer hè? Maar vandaag met Dween. Wie is er zo gekomen dat je samen zit gaan zingen? Nou, wij hebben een keer metgedaan aan het programma. Toen was ik presentator en zij was kandidaat. En zo zijn we bij elkaar gekomen en wij dachten, weet je wat, we gaan gewoon meedoen en we gaan die tent hier helemaal op de kop zetten. En dat gaat ons hopelijk lukken vanavond. Maar ja, goed, het is afwachten, maar vergon ervoor. Ja, van vorige jaren komt dat ding gewoon goed wat Femke betreft, dus met dichterbij. Want ik ben wat dat betreft ook niet zo'n onbekende, want we hebben een grote hit gehad in Duitsland. Hè? Dat klopt. Ik liebe die I Love You heette dat nummer. En ik heb
heel veel grote programma's toch gedaan. Immer weer zondag, Schlagerfestival. Dus ik weet wel een beetje wie de bühne in elkaar zit. Maar ja goed, een feestje bouwen, dat kennen we gewoon. Dat gaan we ook doen. Hey! Limburg, zit je er klaar voor een feestje? Dat gaan halen jongens. Zit je klaar voor een feestje? Veer springlevend en achter ons staat Sofianumkoor. En vier komen vanavond het Sofianum voor u vertegenwoordigen. We gaan beginnen. Dit is heel makkelijk. Roep alleen maar te zingen. Hey vastelovend. We gaan beginnen. Ja. Laat maar gaan. Rode Guren. Hey vastelovend. Ja, het is toch een mooi begin van deze finale van het TVK 2015. Maar waar zijn die fans uit Velde? Ja, je wordt wel verwend vanavond, hè? Want je mocht 2 keer ontzettend haaljuichen. Natuurlijk 16 keer, maar 2 keer voor uw favoriete Oetvelde. En dan heb ik het natuurlijk niet over Teun en Giovanni op dit moment. Maar ik heb het over het neef en nichtje Peters Oetvelde. Ja, want zij waren de grote winnaars van het lokale jeugdliedjesavond. En ze hebben het liedje een beetje aangepast, maar ze zijn nu helemaal klaar voor deze finale van het TVK. Ze deden met de liedjesavond voor de eerste keer met, dus dat belooft gaat voor vanavond. Ze maakten een liedje over gewoon de druim wat ze hebben. Want wie chic zou het zijn als ze die ganse leven vastelovend zou kunnen vieren. Zit je er klaar voor? Zoven ze maar de violen, kom maar de bühne op. Bo en Stan Peters Oetvelde. Geen keer liever vastelovend totdat je naar school gaat, of niet? Ja. Ja? Mocht je het ganse jaar door carnaval zien als er een loopt? Ja, zeker. Het is een leuk dag, vast carnaval. Ja? Is het echt van kleins af aan erin gegoten bij jeugd in vastelovend? Ja, als ik 2 jaar was, toen zo de trouw in. Ja, toen ging ze al met je paard met papa en mam. Ja, toen al, ja. Nou ziet je neef en nicht, hè? Wie is er zo gekomen dat je samen zit gaan zingen?
Ja, we vonden het gewoon heel leuk om samen te zingen. En omdat we allebei heel veel van vastelovend, van carnaval houden, dachten we, ja, het zou misschien wel leuk zijn om samen een liedje te zingen. Ja, dan heb je het liedje eigenlijk een beetje vervormd, zeg maar, om het zo maar even te zeggen. Want het was eigenlijk voor de Gekke Maandag in Velden. En daar heb je een beetje om te schrijven om het voor het TVK voor elkaar te krijgen. Wie zult dat precies? Ja, TVK is natuurlijk heel belangrijk en we willen heel veel meedoen, maar in Velden is natuurlijk Gekke Maandag en in Limburg is in deze veel plaatsen Gekke Maandag, dus we dachten dan moet het wel in vastelovend zien. Ja, want voor de mensen die de Gekke Maandag niet kennen, wat is dat nou precies? Het is gewoon precies hetzelfde als vastelovend, gewoon hetzelfde feest, alleen wat eerder op een maandag. Ja, gewoon maar lekker wat eerder beginnen toch, met het feest? Ja. Ja, wat verwacht je ervan vandaag? Ik hoop dat het heel erg goed gaat en ja, we maken er het beste van. Ja? Je gaat er een mooi feest van maken op het podium? Jazeker. En wie gaat je dat doen? Gewoon knallen, dansen, zingen, het best. Gewoon leuk. Knallen. Dat het publiek maar lekker fijn mee kan doen. Ja, dat zeker. Koos het maar voor altijd, vastelovend zien. Dan hoefden we in ons leven, met wat geluk waar heel misschien. Net van nooit meer naar school toe, of geen dat niet nog. Voor altijd vastelovend, dat is mijn grootste levensdoel. Voor altijd vastelovend, dat ruim ik in de oor. Ben van leven vastelovend, het mooiste feestje van het jaar. Voor altijd vastelovend, dat ken niet of toch misschien. Dat is wat ik zo wilde, of wat zou dat prachtig zien. Voor altijd vastelovend, dat is iets waar ik voor ga. Onze vastelovend, laat het eeuwig voor bestaan. Gij dit nou al weken, ik leer net te gek. Man die zit me weer eens, de ganse dag op mijn nek. Deze aan mijn hoes weg, de muziek staat veel te hard. Ik kan alleen maar denken, wanneer jij er weer van zag. Voor altijd vastelovend, dat ruim ik in de oor. Ben van leven op vastelovend, het mooiste feestje van het jaar. Voor altijd vastelovend, dat ken niet of toch misschien. Dat is wat ik zo wilde, of wat zou dat prachtig zien. Het gaat nooit gebeuren, dat weten we ook wel. Dus gewoon weer extra swingen op het vastelovensbal. Voor altijd vastelovend, dat ruim ik in de oor. Weer van leven op vastelovend, het mooiste feestje van het jaar. Voor altijd vastelovend, dat ken niet of toch misschien. Dat is wat ik zo wilde, of wat zou dat prachtig zien. Voor altijd vastelovend, of wat zou dat prachtig zien. Bo en Stan Peters uit Velden. Voor altijd vastelovend. Ja, dat zou geweldig zijn. Maar ik ben eigenlijk wel nieuwsgierig, want vorig jaar ging de mooie grote beker naar Velden. Heb je ook een beetje tips gevraagd aan Teun en Giovanni? Ja, een paar tips. Vertel eens even, of wil ze dat niet met de rest delen? Gewoon dat we heel veel plezier moeten hebben op het podium. En volgens mij hebben ze dat ook ontzettend goed gedaan.
Geer straalde gewoon. En wie groot denkt ze dat die kans is tot de beker weer naar Velde komt? Natuurlijk heel groot, 100% kans. 100% kans, dat vind ik de juiste instelling. Mag ik een daarvoor een applaus voor Bo en Stan Peters. En je mag via de kant het podium verlaten. Dankjewel. Wat een enthousiasme en dat is ook de spirit. Hè. Allemaal gewoon ze voor de mooie beker en voor de felbegeerde titel van winnaar TVK 2015. Maar we gaan naar volgende 2 mannen, want die vinden het ontzettend chic dat ze hier vanavond op het podium mogen staan. Ook zij worden de grote winnaar van de liedjesmiddag van de Horster Jeugdcarnaval der Dreumel. Waar zijn de fans van Horst? Daar staan ze. Ja. En ze hebben dus dat echte overwinningsgevoel te pakken. Zou het ze vanavond ook lukken? Wie weet, ze krijgen er in ieder geval nooit genoeg van. Sam en Jeroen, voor de eerste keer op het TVK. Is het spannend? Ja, heel erg. Zenuwachtig, ja. Ja, zijn de zenuwen er wel een beetje? Jawel, ja, best wel veel, ja. Maar ja, de vastelovend, ik ken in elk geval dan vroeg nimmer stuk. Ziet je echt zo'n vastelovend fans? Ja, heel erg. Wie zit je met z'n tweeën bij je gekomen? Ja, we zaten als eerst in groep 7. Ja, 6, 7 en 8 zaten we bij elkaar in de klas. En toen vroegen we elkaar om samen te zingen. En toen zeiden we allebei ja. Het mij zingen kan, ik kan niet lopen.
Daarvan krijg je nooit genoeg uit Horst. En hier krijg je toch nooit genoeg van, of wel soms? Nee. Vind je het goed gegaan? Ben je tevreden? Ja. Nou, en de fans zijn dat ook. En dich? Ook een beetje tevreden? Heel zeker, ik ben helemaal tevreden. Geweldig! Maar we hebben ook een fantastisch publiek vandaag, hè? Dat moet ook gezegd worden. Mogen we nog een keer een daverend applaus voor Sam en Jeroen? Dankjewel, en je mag via die kant het podium verlaten. We gaan naar een mooie dame uit Ubachsberg en de vastelovend vieren zit er in het bloot. Want dat bleek wel wie ze vorig jaar als jeugdprinses overal voorop in de Polonaise liep. En ze heeft maar één ding voor ogen vanavond. En dat is met hier een heel groot fiasco te gaan bouwen. Zit hier klaar voor Tessa Smeets. En ze brengt ons het liedje Vastelovend. Ja, voor Tessa is het een droom die uitkomt mee met TVK te staan, of niet? Wie lang heeft ze in uitgegaan mee te mogen staan? Ja, lang. Ik hoop al, ik heb al vaak zelf liedjes gemaakt en dus ja, nu een TVK en de finale is gewoon echt super. Ja, want muziek is echt die grote passie, hè? Ja, echt. Ik hou ook van muziek, ik doe nog zelf piano spelen. Ja. Ja, want de treedt niet alleen met de vastelovend op, maar ook zo door het jaar heen, hè? Ja, ik heb zit in de koor, Tutta Musica. Ze hebben laatst weer de Efteling geweest. En wat mocht je daar doen? Ja, en een musical spelen, de nieuwe. Dat is niet zomaar wat, hè? Nee, dat was echt cool om mee te maken. Schön te zien. Ja, en nou op het TVK, wat verwacht je ervan vanavond? Ja, ik ben blij dat ik op het TVK mag zien. Want mam zegt immer, wie hier is al een grote winnaar. En wie gaat het publiek vanavond inpakken? Ik hoop dat ze een hele grote Polonaise maken. Dat vind ik toch echt wel leuk. Want als de Polonaise gelopen wordt, dan is het al vandaag geslaagd. Voor mij wel, ja. Oké, nou, dan zit er maar één ding op. Polonaise lopen met Tessa uit Ubachsberg. Vastelovend, kom maar op! Het is weer vastelovend met roodje en groen. Ik kan u dit beloven, niets is meer gewoon. Kom voor u bij de sjouwels, samen op de zaal. Al vierste met z'n allen, ja dan komen we weer wel. Kijk het ganse jaar uit, dat is vandaag. Dat virus iets met motten, maar alles doet mama. De groeten en de klingen, die geeft de hand in hand. En wil ze zingen, springen, hoe spring bij ons de band. Het is weer vastelovend, met roodje en groen. Ik kan u dit beloven, niets is meer gewoon. Kom voor u bij de sjouwels, samen op de zaal. Al vierste met z'n allen, ja dan komen we weer wel. We vieren vastelovend en leven voor de spas. Daar komt voor ons verkleden, hollen alles uit de kast. We zijn de schönste dag, we doen voor alle jong. Die gaan zich amuseren en springen in het land. Het is weer vastelovend met roodje en groen. Ik kan u dit beloven, niets is meer gewoon. Kom voor u bij de sjouwels, samen op de zaal. Al vierste met z'n allen, ja dan komen we weer wel. Het is weer vastelovend met roodje en groen. Ik kan u dit beloven, niets is meer gewoon. Kom voor u bij de sjouwels, samen op de zaal. Al vierste met z'n allen, ja dan komen we weer wel. Dankjewel! Tessa Schmidt. Ja, en volgens mij heeft zich heel wat fans metgebracht, hè, Tessa? Ja. Dich was vorig jaar jeugdprinses. Dat liet me toch een hele mooie en bijzondere ervaring, hè?
heel mooi om een keer mee te maken. Maar dit is misschien nog zieker om mee te maken, of niet soms? Dat is heel chic. En ook die bühne en het publiek, allemaal bedankt voor die goede stimo. Hey, nou, dankjewel. En veel dank aan dich, Tessa. Dankjewel en verzin dich strak weer op de bühne. En wie weet, loopt dich wel met de mooie grote beker naar boete. Wie weet. Heel veel succes in ieder geval. Dankjewel.